Goedenavond iedereen. Ik ga het vandaag hebben over het recht op vrijheid van gedachten, geweten en godsdienst. Dat is artikel 18 van de Universele Verklaring voor de Rechten van de Mens. En het is hier al een paar keer gezegd, deze verklaring is zelfs niet bindend. Maar we gaan dat heel stil houden, want we willen geen tweede regeringscrisis op ons dak. De vrijheid van meningsuiting en religie lijkt zo op het eerste zicht eerder frivool vergeleken met andere mensenrechten die toch wat ernstiger klinken, zoals bijvoorbeeld het recht op leven of het recht om niet onderworpen te worden aan folteringen. En toch is dit artikel heel erg belangrijk. Zeker voor de bescherming van de rechten van minderheden. Van de oorsprong van dit artikel lag ook de gedachte van we moeten minderheden ook beschermen, vooral religieuze minderheden. En dus is dit artikel dat uit verschillende componenten bestaat, de vrijheid van meningsuiting, vrijheid van godsdienst en overtuiging, is die religieuze dimensie van dit artikel echt wel een hele belangrijke pijler voor de identiteit van gelovigen. Maar niet alleen voor gelovigen. Dit artikel is ook belangrijk voor mensen die niet in een God geloven, die niet in het hiernamaals geloven. Het is belangrijk voor mensen die gewoon willen geloven in wat zij willen geloven. En het is dus een artikel dat echt wel noodzakelijk is om het pluralisme in onze samenleving te beschermen. En wie zegt pluralisme, zegt diversiteit, zegt democratie. Toen een jaar na het opstellen van de Universele Verklaring voor de Rechten van de Mens, het Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens, werd uitgevaardigd, en dat is wel een bindende tekst voor de leden van de Raad van Europa, werd er ook al op gewezen, en in dat verdrag zitten een aantal bepalingen die ook in de Universele Verklaring voor de Rechten van de Mens zit, toen men dus het EVRM oprichtte, of uitvaardigde, werd al gewezen op het belang van de vrijheid van gedachten, geweten en godsdienst. Zo benadrukte de Ierse afgevaardigde dat de burgerlijke en religieuze vrijheid zijn slechts twee van de fundamentele rechten van de mens, en indien de Raad van Europa niets anders bereikt dan de vrijwaring van deze rechten, zal zij haar bestaan reeds hebben gerechtvaardigd. En ook in internationale rechtspraak bevestigen rechters steeds dat de vrijheid van gedachten, geweten en godsdienst, die zowel dus in de Universele Verklaring voor de Rechten van de Mens, maar als ook in onze eigen grondwet en in tal van andere mensenrechtenverdragen staat, één van de grondslagen is van een democratische samenleving. Het werd hier ook al een paar keer gezegd, die Universele Verklaring voor de Rechten van de Mens is eigenlijk een gedroomde test voor ons allemaal om te kijken hoe het nu eigenlijk, hoe erg we het eigenlijk menen met die rechten van de mens. Ik ben er ook van overtuigd dat het aan de hand van die bepalingen die we in die verklaring hebben, en de mate waarin dat wij ons daarnaar conformeren en de mate waarin dat wij die bepalingen respecteren, dat we daar eigenlijk kunnen meten wat of kunnen aangeven wat onze waarden en onze normen zijn en hoe ernstig we het inderdaad menen met die mensenrechten. En dus ook het democratisch gehalte van een samenleving kan je volgens mij heel mooi aangeven of meten aan de hand van artikel 18. Want het gaat over het respecteren van vrijheden, vrijheid van meningsuiting, maar ook van de religieuze vrijheid van minderheden. Dus voor mij is artikel 18 daarin een ideale toets. En dan is het interessant om eens na te gaan hoe het dan staat met de eerbiediging van die religieuze dimensie van dat artikel hier in ons land. En wat je dan ziet is dat dat artikel eigenlijk door mensen die niet echt fan zijn van een diverse samenleving op een zeer vindingrijke
manier wordt gebruikt. Enerzijds zal je zien dat vandaag de dag een heel grote nadruk wordt gelegd op de vrijheid van meningsuiting. Die wordt heel erg uitgerokken. Zo erg uitgerokken dat men zelfs racisme en haat daaronder probeert te brengen. En anderzijds, wanneer het gaat over die religieuze component van dat artikel, zie je dat men toch tracht om die vrijheid in te perken. Omdat het vooral minderheden zijn die zich op dat aspect zouden willen beroepen. En dus op die manier wordt dat artikel vandaag gebruikt. Dus enerzijds het vrije woord, de vrije meningsuiting. Vandaag is dat woord totaal bevrijd. Dat wil zeggen dat er geen enkel taboe meer is. Alles mag gezegd worden. En eigenlijk heeft niemand het recht om beledigd te worden. Maar het gaat zelfs verder dan dat. Niemand heeft het recht om zich aangevallen te voelen door racistische praat bijvoorbeeld. Uitspraken of teksten als racistisch bestempelen bijvoorbeeld is not done tegenwoordig. Zeggen dat, men spreekt dan liever van, ja, maar wij zijn niet meer politiek correct. We zeggen gewoon hoe het is. We zeggen wat de mensen denken. Dat is een beetje wat dan gezegd wordt. Nu, het feit dat niemand, dat ik zeg van, het gaat zover dat niemand zelfs het recht meer heeft om zich beledigd te voelen, dat is vaststaande rechtspraak van het Europees Hof voor de Rechten van de Mens. En die heeft in een aantal uitspraken uiteraard gezegd van dat er in een democratische ruimte gewoon dat mogelijk moet zijn, dat er uitingen zijn die schokken, kwetsen en verontrusten. Maar wat dat Europees Hof voor de Rechten van de Mens ook gezegd heeft, is dat niet alle meningen even respectabel zijn en dat er verwerpelijke meningen zijn. Dus geen enkel recht is absoluut, ook niet het recht op vrije meningsuiting. Het Hof zegt dat respect en waardigheid van elke mens de basis is van een democratische, pluralistische samenleving. En dat mensen daarin ook het recht hebben beschermd te worden tegen meningen die onverdraagzaam en haatdragend zijn. In dit land hebben we bijvoorbeeld de antiracismewetgeving die heel duidelijk de grenzen aangeeft van wat kan en wat niet kan. En dus wie racistische of islamofobe uitspraken doet, moet niet bij het Hof aankloppen voor bescherming van de vrijheid van meningsuiting. Er zijn nu eenmaal meningen die niet waard zijn om onder de bescherming te vallen van internationale mensenrechtenverdragen. En toch, wat ik dan ook weer vaststel, maar misschien ben ik daar een beetje te streng in, toch lijkt het dat de spelregels veranderen al naar gelang wie er gechoqueerd, gekwetst of verontrust wordt. Want wanneer het de minderheden zijn die gebruik maken van hun mensenrechten en het de dominante groep is die zich gechoqueerd, gekwetst of verontrust voelt, is er plots veel minder mogelijk en worden de grenzen van wat kan wel verkleind. Ik geef u een voorbeeld. Toen op 30 september 2005 de zogenaamde Mohammed-cartoons verschenen in het Deense dagblad Jyllands Posten, veroorzaakte dat heel veel woede bij een deel van de moslims die vonden dat de cartoons de profeet bespotten en hem onrecht aandeden omdat hij in de cartoons in verband werd gebracht met terrorisme. En de reactie eigenlijk van de ganse westerse wereld bijna was er eentje van verontwaardiging om die woede. Heel veel kranten en tijdschriften publiceerden op hun beurt de betwiste cartoons opnieuw en eisten zo hun recht op om te beledigen en te chockeren. En westerse politici en opiniemakers vonden dat moslims niet zo gekrenkt moesten zijn. Ze moesten maar leren aanvaarden dat dit nu eenmaal de spelregels in het Westen waren en dat er over de vrijheid van meningsuiting niet kon worden onderhandeld. Er is geen maar aan de vrije meningsuiting. Als reactie op die Deense spotprenten plaatste de Arabisch-Europese Liga, de AEL, u wel bekend,
die plaatsen toen zelf spotprenten. Niet over de profeet, maar over een onderwerp dat in het Westen zeer gevoelig ligt, namelijk de Holocaust. Even onsmakelijk. En daar is vanuit de politiek wel massaal afkeurend gereageerd. Het is zelfs verder gegaan, de AL is wel veroordeeld voor het publiceren van deze spotprenten. Een Nederlandse rechtbank veroordeelde de makers door te stellen dat de cartoons kwetsend en wansmakelijk waren en onnodig grievend voor de Joden. Een ander voorbeeld uit het buurland Nederland is de Zwarte Pieten discussie die elk jaar opflakkert. En dan zie je ook dat daar toch wel afhangt van wie er in de meerderheid of wie er in de dominante groep is om te bepalen wat nu wel krenkend, schokkend, wat nu wel getolereerd kan worden en wat niet. Hè. Daar zie je inderdaad dat men met argumenten als het is onze traditie, men moet daarvan afblijven, jullie zijn nieuwkomers, past u aan of ga weg. Dat argumenten zijn die in het debat gegooid worden rond heel die Zwarte Pieten discussie en dat valt op vruchtbare bodem. In Frankrijk, het land waar iedereen Charlie is er tegen de Frans-Algerijnse Horia Bouteldja een echte heksenproces op gang gekomen nadat zij haar boek Les Blancs, les Juifs et nous, vers une politique de l'amour révolutionnaire schreef in 2016. Een boek over racisme, neocolonialisme en islamofobie. Zij heeft ook een proces aan haar been gekregen voor antisemitisme en omgekeerd racisme. Omgekeerd racisme is het racisme dat men ten aanzien van witte mensen heeft. Het zijn maar een paar voorbeelden, er zijn heel veel andere voorbeelden die toch aantonen dat zolang het de minderheden zijn, de anderen zijn die beledigd, gechoqueerd of verontrust worden, de vrije meningsuiting vurig verdedigd zal worden, maar wanneer de witte dominante groep zelf beledigd, gechoqueerd of verontrust wordt, dan zijn inperkingen op diezelfde vrijheid van meningsuiting wel mogelijk. Een ander aspect van dat artikel 18 is die religieuze vrijheid. En je ziet ook in dit land dat er toch een rem wordt gezet op die religieuze vrijheid voor bepaalde geloofsgemeenschappen. Het is bijvoorbeeld voor moslims niet evident om bijvoorbeeld hun recht op godsdienstvrijheid ook te veruitwendigen, te laten zien. En want het recht op vrije meningsuiting en religie gaat niet alleen maar over de interne vrijheid, over wat je denkt in het diepst van je gedachten, waar je ook van overtuigd bent, in de intimiteit van je persoon, maar het gaat ook over het recht die overtuiging te veruitwendigen, te tonen in het publieke domein. Je hoeft dat niet in de beslotenheid van je huis te doen. Je mag dat tonen. Er wordt iemand gebeld. En dus zonder de vrijheid om zijn godsdienst of overtuiging ook daadwerkelijk te kunnen beleiden, zou de bescherming van deze vrijheid geen praktisch belang hebben. Het Europees Hof voor de Rechten van de Mens zegt, getuigenis afleggen in woord en daad is verstrengeld met het bestaan van religieuze overtuiging. En dat is dus nu net een heel groot probleem bij ons. En je merkt dat vooral de aanwezigheid van moslims er meer en meer wetgeving, maatregelen komen die dat recht op die veruitwendiging van de vrijheid op religie inperken. In 2011, in een broeierige sfeer van strijd tegen de Afghaanse taliban en terreur, heeft het Belgisch parlement een strafwet aangenomen die vrouwen die het aandurfden om op straat te komen met een gezichtsbedekkende sluier, die vrouwen dus bestraften met een boete, maar ook met een gevangenisstraf. Dus dat heeft men hier gedaan. Daarnaast is er voor vrouwen die er in dit land, in Vlaanderen, voor kiezen om een hoofddoek te dragen bijvoorbeeld, is het quasi onmogelijk, heel moeilijk, om aan een job te geraken bijvoorbeeld. Het is ook heel moeilijk
geworden om gewoon naar school te gaan. Voor meisjes die een hoofd toedragen. Je hebt een aantal jaar geleden, de Raad van het Gemeenschapsonderwijs heeft een algemeen verbod uitgevaardigd op het dragen van hoofddoeken. Dat wil zeggen dat in geen enkele gemeenschapsschool het dragen van de hoofddoek toegelaten is. En er zijn al tijdelijke 10 minuten zijn voorbij. Oké, dan krijgen jullie het einde van mijn prachtige verhaal niet te horen. Maar ik ga wel even nog afronden over de hoofddoeken. Dat tegen dat algemeen verbod zijn er dus wel degelijk uitspraken geweest van de Raad van State, maar ook van lagere rechtbanken, die keer op keer zeggen van, maar dit is eigenlijk een schending van mensenrechten, een algemeen verbod, dat kan je niet maken. En toch legt men die beslissingen naast zich neer en gaat het gewoon door met haar algemeen verbod. Maar ondertussen geven ze wel burgerschapslessen in de scholen. En ik veronderstel dat het respecteren van de rechtspraak geen deel uitmaakt van die burgerschapslessen. Voilà, dus de rest kan u lezen op mijn blog. Dank u wel.